paar jaar geleden hebben we gekeken, goh, hoe zit de markt eigenlijk in elkaar? Waar hebben klanten, waar hebben mensen eigenlijk behoefte aan? Dus vandaar dat we ook hebben gekeken van hoe kunnen we onze kringloopwinkels ook echt gaan restylen. Nou, en dat plan dat hebben we ook uitgevoerd en dat zie je nu bij onze winkels ook weer terug. Dus het is groter, het is lichter. We hebben nagedacht over route, hoe mensen de route door de winkel kunnen maken. We hebben een koffiehoek. We hebben heel duidelijk ook woonkamers gecreëerd, waarbij je dus allemaal verschillende producten bij elkaar zet, ook vanuit een bepaalde stijl. Nou, en dat werkt goed, want mensen die zien, die krijgen daar ook ideeën bij en daardoor verkopen we ook meer. We hebben zo naar Ikea. En toen we hier halverwege, toen zei ik, laten we eigenlijk hier maar even heen. Dat vind ik eigenlijk wel zo leuk. Het is wat verrassend. Hey, als ik bijvoorbeeld naar een ordenwinkel ga, weet ik vaak wat er laait. En hier, ja, van alles. Ik haast altijd maar wat thuis, hè. Het is, omdat het net zo duur is natuurlijk. En nou ja, dan krijgen we het verhoren en als ik me nog heb, dan breng ik het weer op. We zijn nu in de sorteerruimte waar de goederen binnengekomen die de klanten brengen of die we opgehaald hebben. En de vrijwilligers die zoeken dit uit van wat is goed, schoon, heel, prijzen ze. En dat gaat de winkel in. Een kringloopwinkel is dus niet alleen oude spullen verkopen. Doordat je het nieuwe concept hebt, heb je ook grotere winkels. Dus we kunnen veel meer vrijwilligers aan het werk hebben. Dat zijn mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. En het mooie is daarvan dat ze krijgen hier weer ritme. Ze moeten op tijd komen, omgaan met collega's, omgaan met klanten. En daardoor hoop je ze weer klaar te stomen voor de reguliere arbeidsmarkt. Het concept zoals we die nu vernieuwd hebben, die slaat toch echt aan. En mensen die zijn soms ook echt verrast door de grootte van de winkel. Nou, je ziet het zelf ook, het zijn grote winkels die we hebben waardoor we alles heel breed en ruim kunnen neerzetten. Dus het aantal bezoekers neemt ook echt toe. Dat is wel een conclusie die we kunnen trekken. Hoe meer aandacht je besteedt aan de winkel, hoe beter die eruit ziet, hoe beter de producten ook zijn, hoe meer je verkoopt. Ja.